Welkom dames en heren. Welkom bij de halve finales van de Clash of the Coverbands. Laat jullie horen. Welkom bij de tweede aflevering van de Clash of the Coverbands. Vanavond kijken we naar de volgende 3 bands die in de eerste halve finale hebben gespeeld in Paard van Troje in Den Haag. Alle bands spelen 3 nummers en worden beoordeeld door een vakjury en het publiek. Zij bepalen welke band zich plaatsen voor de finale die op zaterdag 27 april wordt gehouden in Poppodium 013 in Tilburg. In deze aflevering gaan we kijken naar Ten Speed uit Groningen, de Supernatural Heroes uit België en we gaan beginnen met Blackish uit Friesland.
ik vond het eigenlijk een leuke band. De dynamiek had hier en daar wat beter gemogen. Ten Speed, goede band. Bleef gedurende het optreden hun energie staan. Ze zakte niet in en dat is een kunst als je zoiets als dit moet doen. De Supernatural Heroes. Ik vond het als individuele muzikanten zaten voor mij op de vocalisten na niet echt hoogspringers bij. Maar ik vond het dus als collectief wel heel erg goed. See my loss, know I'm lacking, backtracking, where I met you, pistol packing, itchy finger, trigger happy, try to trap me, being rap, why you tap me, backstab me, break the fake, go for race, tell me lies, time flies, close your eyes, come with me. Come with me. Yeah. Come with me. Welke bands zich geplaatst hebben voor de finale, dat zien we volgende week. Ook zien we de laatste 3 bands uit de eerste halve finale en maken we de uitslag bekend. De uiteindelijke winnaars van de Clash of the Coverbands Awards worden beloond met een CD-contract en een tour van 20 optredens in de Benelux. Bedankt voor het kijken en graag tot volgende week woensdag bij de 3e aflevering van de Clash of the Coverbands. Same time, same place. The trauma, come with me.